Ze lijken niet weg te slaan uit Zeeland. Voor de 5e keer in een half jaar tijd werd de Rode Loper uitgerold voor koninklijk bezoek. Prachtig mooie ontvangst. Het is warm, heerlijk. Het veer is altijd prachtig mooi. Maar nu met al deze mensen, als markies van Veeren ben ik uitermate trots. Kijk, dat is goed nieuws. En verder in deze Zeeland nu. Vogels zijn een ware toeristentrekker. Bij deze expo is het niet kijken, maar kiezen. Goedenavond. Wie een glimp van het koninklijk paar wilde zien vandaag, moest goed plannen waar ze het koningspaar wilden zien. Want in een sneltreinvaart werkten koning Willem-Alexander en koningin Máxima hun programma af op Walcheren. Het bezoek stond in het teken van de duurzame toekomst van de Zeeuwse Delta. Ja, dat thema zal de vele bezoekers langs de kant niet echt bezig hebben gehouden. We gaan snel naar Domburg. Daar staat voor ons verslaggever Eva van der Welen, die het koningspaar is gevolgd deze dag. Eva, zijn ze al weg? Ja, ze hebben het strand van Domburg net verlaten, want daar eindigde hun bezoek op de strandtent in Domburg. Ja, ze hebben het strand bezocht. En ja, dat was een bomvol programma wat vanochtend vroeg begon in Vlissingen en ze zo langs verschillende plekken zijn afgereisd. En wat je al aangaf, innovatie, water stond centraal. Ja, ze hebben er alles van gezien. Veel belangstelling vanochtend om 10 uur voor het koningspaar in Vlissingen. Het gesprek hier ging vooral over dit vernieuwde deel van de stad, het Scheldekwartier. Door naar Middelburg voor nog meer ontwikkeling. Bij het Joint Research Center Zeeland, waar studenten, onderzoekers en bedrijven klaar stonden met hun ideeën voor problemen rondom water, energie en voedsel. Op naar Veeren, en dat was een beetje thuiskomen voor de koning. Majesteit, wat vindt u van de ontvangst in Veeren? Prachtig mooie ontvangst. Het is warm, heerlijk. Het veer is altijd prachtig mooi. Maar nu met al deze mensen, als markies van Veeren ben ik uitermate trots. Speciaal vanuit Burghaamstede hier naartoe gefietst vanochtend. Heel leuk dit. Mooie dag. Op het welvaren van Veeren. Hulde! Eén slok was genoeg, want ze moesten door naar Seroskerke. Naar het zoetwaterbassin bij camping Olmeveld, van trotse eigenaars Jos en Petra Westerbeke. Domburg was de hekkensluiter van het koninklijk bezoek aan Walcheren. En op een stranddag als vandaag is het altijd druk in Domburg, maar zo druk? Ja, Eva, dat zag er allemaal vrolijk, druk en vooral ook zonnig uit. Is alles helemaal vlekkeloos verlopen? Ja, alles is grotendeels goed verlopen. Bijvoorbeeld ook in Veeren was het hartstikke druk. Maar in Domburg net was er wel echt chaos. Want ja, het koningspaar kwam echt het strand opgelopen. Máxima had zelfs even een schoenwissel gedaan voor in het zand. En ja, zij benaderen de mensen ook. Maar ja, op een duur kwam alle publiek wel echt heel erg dicht naar het koningspaar toe. Wat chaos, maar uiteindelijk wel goed verlopen. Vraag de ruimte nog eens weer. Is ervoor, is ervoor. Goed, al met al is de hele dag goed verlopen. Maar goed, in Veeren hebben ze nog wel wat te doen vandaag. Want ja, daar werd dus uit die beker gedronken. En koning Willem-Alexander had maar tijd voor 1 slok. Dus ja, misschien kunnen de wethouders en de burgemeester die grote zilveren beker nog even leeg drinken. Nou, dat wordt daar ongetwijfeld een hele gezellige avond daar in Veeren. Eva, nu hebben ze 5 keer in een half jaar tijd koninklijk bezoek dus in Zeeland. Is dit dan voor dit jaar? Nee, want prinses Beatrix komt eind volgende maand nog voor een goede doelenactie naar Goes toe. Ja, en misschien komt koning Willem-Alexander wel nog een keer naar Zeeland toe. Want in het verloop van dit jaar wordt natuurlijk ook de nieuwe sluis geopend. En het is een vurige wens van de nieuwe sluis dat de koning deze opent. Dus wie weet, het jaar duurt nog even. We gaan het zien. Eva van der Welen, dankjewel. Schouwen-Duiveland is een walhalla voor vogelspotters, zo blijkt. Want na Texel worden er op Schouwen-Duiveland de meeste vogels van Nederland gespot. Dat blijkt allemaal uit cijfers van waarneming.nl. Een site waar vogelliefhebbers hun vogelwaarnemingen kunnen melden. Vooral Plantureluur langs de oevers van de Oosterschelde is een hotspot voor vogelspotters. Het komt omdat we de combinatie hebben met de Oosterschelde, Nationaal Park Oosterschelde, en meer dan 1000 hectare moerasgebied wat eraan grenst. En dat is een walhalla voor ze.
En behalve veel vogels zijn er de laatste jaren dus ook meer vogelspotters te zien. Ja, we zien steeds meer mensen. Voorheen was het toch wel een beetje een oudere, grijze mannengemeenschap die vogels ging kijken. En nu zie je steeds meer vrouwen, maar ook jongeren, maar ook gezellig man en vrouw die allebei met een verrekijkertje of een telelens komen vogelen. De toenemende populariteit is nog een gevolg van de coronatijd. Ondanks de toeloop van vogelliefhebbers vreest Staatsbosbeheer de extra drukte niet. Dit is een soort van toerisme die wij toejuichen. Dit zijn hele brave bezoekers. Ze blijven keurig achter de hekken en ze spotten de vogels en noteren dat op waarneming.nl en geven het door aan ons. En dat is alleen maar welkom. En lijkt vogelspotten jou ook wel wat, maar wil je wel op het goede tijdstip bij Planturenluur staan, dan heeft Marijke nog wel een tip. Kies dan het moment dat het net hoogwater wordt. Dan zie je echt enorme groepen, soms wel tienduizenden zilverplevieren die dan van de Oosterschelde overkomen, over de dijk en die dan in Planturenluur landen. En dat zijn hele mooie bewegingen dat ik zeg van ja, dat zou je een keer moeten zien. Er moet nog een hoop gebeuren om hier morgen de 250 kinderen van basisschool De Parelburgt uit Oost-Soeburg te ontvangen. Door brand kunnen ze niet meer in hun oude school terecht en wijken ze uit naar deze tijdelijke locatie in Vlissingen. Gelukkig is dit een schoolgebouw geweest. En waren er al in ieder geval wat ruimtes. Zijn er keukenblokjes en zijn er toiletten. Alleen voor de kleuters moet daar nog wat aangepast worden. Maar verder heel veel materialen en meubilair wat verhuisd moet worden. Leerlingen worden met bussen vanuit Soeburg naar de school gebracht vanaf morgen. Hoe lang de school hier zal zitten is nog niet duidelijk, maar de directeur is optimistisch. Als we met z'n allen zo hard werken om dit in korte tijd voor elkaar te krijgen, dan heb ik goede hoop dat de nieuwbouw ook eindelijk een keer voor elkaar komt. Maar u sluit niet uit dat u hier op een gegeven moment ook kerstlampjes gaat ophangen? Dat hoop ik niet. En als ook schoolhund Buddy het nieuwe schoolgebouw heeft verkend, kunnen morgen de lessen beginnen. Voetballer Oliver Aartsen uit Wolvaartsdijk heeft Ajax voor PEC Zwolle verruild. De verdediger heeft een contract voor 3 seizoenen getekend met een optie op een jaar verlenging. Aartsen speelde bij Ajax bij Jong Ajax, waarvoor hij 63 wedstrijden speelde. Aartsen denkt dat zijn nieuwe club goed bij hem past. Zondag kan Aartsen zijn debuut in de Eredivisie maken, want dan neemt PEC het op tegen Heracles. Straks zien we dat de eerste Zeeuwse visarend klaar is om uit te vliegen. Maar eerst de nieuwe tentoonstelling, waarbij bezoekers niet alleen moeten kijken. In de wereld van de waterbouwers is het namelijk de bedoeling dat bezoekers keuzes maken tussen wonen, natuur en de economie. De tentoonstelling is vanaf nu te bekijken in het Watersnoodmuseum in Ouwerkerk. Grote keuzes die normaal gesproken liggen bij de politiek. Maar vandaag liggen ze bij Erik. Ik wil natuurlijk dat wij als de mensen natuurlijk wel gewoon goede levensomstandigheden hebben. En ja, de natuur is daar ook een belangrijk onderdeel van. Veel groen is belangrijk voor de mens. Dat zijn wel lastige keuzes, want om dat zomaar even snel 1, 2, 3 even te bepalen, dat is wel lastig. Want waarom verdienen die waterbouwers hun eigen tentoonstelling? Nou, zonder waterbouwers was Nederland, zou er wel zijn denk ik, maar niet zoals het nu is. Zeeland is een en al water, dus daar hebben zeker waterbouwers ook hun hand in gehad. Maar er zijn ook heel veel waterbouwers, omdat Zeeland zo waterrijk is, die het ook elders hebben geprobeerd. Dus bijvoorbeeld Johannes de Rijke in Japan of Cornelis Vermuyden in Engeland. Die Zeeuwse Cornelis Vermuyden ging in Engeland voor de koning aan de slag. Maar de lokale bevolking die zat er dus echt niet op te wachten. Ze waren het er echt niet mee eens en ze wilden ook niet helpen. Dus daarom kwam een ploeg van 200 Zeeuwse waterpolderjongens. Die kwam dus ook helpen met de aanleg van die waterwerken. Die protesten zijn niet vreemd voor de waterbouwers. We hebben ook de protesthoek. Op het moment dat ze met het plan voor de Oosterscheldedam kwamen, waar ze ook al een heel eind mee waren, kwamen ze toch in protest. Omdat ze zoiets hadden van de Oosterschelde moet zout blijven. En dat is uiteindelijk ook gelukt. En dan is er dus ook nog dat delta-dilemma. Het delta-dilemma kun je zelf aan de slag als waterbouwer van de toekomst. Met zeespiegelstijging staan we voor grote uitdagingen. Hoe gaan we ons land indelen? Waar geven we prioriteit aan? Is dat natuur? Is dat economie? Zijn wij dat? Waar we kunnen wonen? Nou, daar maak je keuzes over op basis van verschillende strategieën die er liggen. Wat hoop je dat mensen meenemen uit deze tentoonstelling? Dat ze eigenlijk het doorhebben
hoe groot de impact van water eigenlijk wel niet is op ons land. Waar je ook woont in Nederland, dat zij de rivieren of de zee. En dat we daar eigenlijk ook nog steeds bezig moeten blijven. We moeten nadenken over hoe we ons daartegen blijven wapenen. Ze zijn er trots op bij het Zeeuwse landschap. Het broedsucces van het paar visarenden op de Slikken van de Heen. Het jong dat daar werd geboren is inmiddels klaar om uit te vliegen. Hoewel van een jong niet meer echt sprake is, want hij is nog maar een paar maanden oud, maar inmiddels al net zo groot als zijn vader. Zodra de vogels kunnen vliegen, zijn ze namelijk volgroeid. Toch houdt pa hem nog wel een beetje in de gaten. De oude vogel is nu een poetsen. Dat is die rechtse vogel. Die vogel midden op het nest, dat is het jong, die is nu lekker die vis aan het eten. Ja, we kwamen echt aan, we vielen met ons neus in de boter. Het jong was zijn eerste vliegenrondjes aan het doen, echt ver van het nest al. Met een vis die hij waarschijnlijk van zijn vader heeft gekregen. Hij was echt aan het oefenen om met een vis te vliegen, dus dat was fantastisch om te zien. De paal in natuurgebied Slikken van de Heen is speciaal neergezet om deze soort naar Zeeland te lokken. Dat meteen het eerste jaar is gelukt, is iets om trots op te zijn. Het is de enige broedgeval in Zeeland en ook meteen het eerste. En in heel Nederland zitten er momenteel 5 paardjes, dus dat geeft wel een beetje aan hoe zeldzaam deze vogel is. Ja. Klootwijk kan er uren naar turen, maar de tijd dringt. Want het duurt niet heel lang meer voordat de trek naar het zuiden begint en dan zal die toch ook mee moeten. Wie de vogel wil zien moet dus snel zijn, want half september vertrekt hij met zijn ouders naar Afrika om hopelijk volgend jaar terug te keren. Ja, toen moesten ineens weer de zwembroeken en strandlakens tevoorschijn worden gehaald, want de zomer is weer terug. We begonnen vandaag met volop zon en maximaal 25 graden. Morgen wordt warmer met temperaturen richting de 30, maar die lijken we in Zeeland net niet te gaan halen. Vanaf donderdag minder warm, maar nog wel zomers. En tot zover deze Zeeland-U, die we begonnen met het koninklijk bezoek aan Walcheren. De talloze foto's, video's en verhalen van dat bezoek zijn uiteraard ook online terug te vinden in onze app of op onze site oproepzeeland.nl. Voor nu nog een hele fijne avond.